Mijn naam is Esther van Meurs en ik heb nog weinig kindergedichten gehoord. En omdat ik vind dat de kinderen toch de volwassenen van straks zijn die gaan dichten, wil ik een kindergedicht voorlezen. Oud, ouder, oudst. Een baby heeft geen rimpels. Die is helemaal niet oud. Ik ben ouder en ik kan rimpels maken. Dan zet ik mijn denkhoofd aan. Of ik word even heel boos. Die rimpels gaan weer weg. Opa is echt al oud. Hij heeft rimpels die blijven. Samen hebben wij heel veel rimpels. Als wij onze rimpelgezichten maken. En weet je wie het allerrimpeligst is? En dus het oudste van de hele wereld? Het water. Kijk zelf maar naar het zwembad, de vijver, het meer en de grote zee. Allemaal rimpels. Dank u wel.